In een jonge vergelijk. Peter wreef zich over het boek. Hij moest eens repsen. 1000 nog. Wat hou het dem joodje smak. Dat boek was richtig gespannen. Dat joofje wonger. Van die klumpes, dem naar besleen bracht hou, war niet meer al de veel over. De rest kusserde ze avond eten. Wenn zich daarbij een penke erpel bij moog, dan had je dan ook nog jet. Peter wilde raad van je deus opstaan en moest zich wel verschrikt zetten. Het wordt hem zwart en wet voor de oren. Om jaddes wel, wat hou je doen? Het wordt al vriedig en hij houdt zich aan klumpes zat jeten. Wat nu? Hem broek de zweet uit. Of het zich ingestorven wil of niet, hij houdt op een vriedig vlees jeten. En dat was zwaar zin. Daar vuurde jene weerstrand voorbij, dat hem dat even ook passeren moest. Die vouwen op Petters in stier worden naar deper. Het ging hem jet door de kop. Wie? Wenn klumpes jaarke vlees weer. Kan hem karmenade en schenkt, ja, dat wordt vlees. Even klumpes. Petter vong weer aan de hopen. Vlees wordt klumpes. Je vlees, en dat wordt zwaar, daar wordt zwaar, kenzwaar zong je door. Ja, vlees en hij dat kenzwaar zong je door. Petter waarde naar af, tussen zong op die een zie en Jood eten op die andere zie. Als het aan de deur klapte. Hij mocht grote oren, als op zijn herein zich de deur opding en pastoor erin kwam. Die größte vast en kalde dat vat zwier. Ik han jene tijd, even ik moet eens juist erin komen. Het hoort is bij op. Wie is het? Kanst du mich heute naar een kerk brengen? Voor een moment voor Jood Petter eten en zingen. Nu kost je zich weer een paar groschen verdienen. Of ik dat heute nog brengen kan? Hij kratzte zich eens de kruin. Dan moet ik wel vats aanspannen. Zeggen we, om koffietijd ben ik door. Jood, dat hoort moet even je sneeuw zien. Petter keek pastoor aan als wenn zeggen wil, hoe verhelst du mich? Dan minder nog bedächtig. Onder de schop had ik nog een paar kerkjes sneeuwhout liggen. Dat kan er allemaal gaan. Even pastoor mende ook, dat er wel voor het eerste met een kerkje nog had. En wat Christen ervoor? Zal het dich vast betalen? Hij zorg wie Petter zijn oren opleusde. Wenn mich dat vast betalen wilt, dat is mij erg lief. Ik ga jene pfennig mee hier in je huis. Weder wat, geeft mich 2 mark, dan is het Jood. Wie pastoor komen wuikens om de mond. Hij droeg het portemonnee uit de thuis en lag 2,50 mark op een deus. Zo'n jonge heer, dacht Petter bij zich, daar kannst du dem je ruis eens wat voeren. Dat best uit de droom. Hij streek het geld op. Heer, daar is het, wat ik us voeren wil. Petter was erg verlegen. Pastoor merkte hem net aan. Zeker kannst du mich het voeren. Wat hast du dan op een hat? Petter wordt ganz klein. Wedder, heer, dat is het zo. Ik meen, is klumpes vlees? Zegt eens, Petter, wie komst du dan op een zon voor? Klumpes is nog immer vlees geweest, zolang de wereld besteedt. Het ruikt hier zo. Ik weet niet. Pastoor droeg de lucht scherp door de naas. Du hast toch uit wel keine klumpes eten. Pastoor zijn moraal-theologische oren vangen aan de bliksem. Petter wordt nog kleiner. Du hast also huit op een vredig klumpes eten. Dat is zwaar zing. Wie je zegt, klumpes is ook vlees. Daar komst du dich maaien op een tijd biste. Huiste. Zo, nu moet ik maken dat ik weer kom. Bis maaien also. Nach je Petter werd daartoe kwam voor je te zeggen, waar de heer al de deuren rood. Petter zat zich op de bank, stiep het kin in de heng en vong aan na te denken. Boer sprong erop. Hij hou het.
Klumpes war water, meel en breu. Dat alles beneden vlees zal zien, Peter schot met de kop, zonne aberglaube. En voor een pastoor dat mende, hem zal het recht zien. Peter laden in zijn erin. Een pastoor van hem verlangde voor dat te geloven, dan moest hij ook voor hem geloven. Peter ging eruit, ding zich de klompen aan en spoen de koe in. Onder de schap hou er het schönste funkelhoed liggen. Daarvan hou er herenkerken geven willen. Wanneer voor hem alles vlees is, wat van het verken afkomt, dan wordt voor hem ook alles hout wat van de boom afkomt. Hij droeg also met zijn koe en kerken jans naar hingen, wo nog dat snuitsel, wat er dus vroeger van de boom gehaald had, waar dat liggen hou. Dat was hout en was ook gesneden. Peter lood die kar een regel vol en vuurde dan die koe op het pastoraat aan. Hij wilde daar eens kijken. Aan de pastoraat aankomen, jover zij aan het afla. Dat zag toch kook door het keukenvenster. Die reep vatster pastoor. En die iel riet de buitenste deur van de pastoraat op, die alle joodstuk toegebermd wordt. Zat eens, Peter, wat brengt mich dan door voor het huis? Ik heb er bij u gesneden hout besteld, en niet de bar dem mich gebrengt. Grillig staat Peter die jaffel in de bar, en dat zal ik dich zeggen, heer, wenn Klumpes vlees is, dan is dat die gesneden hout.